Een bijzonder goedemiddag hier bij Doe het voor Boerum. Welkom hier bij de haven De Dwinger in het met zon overgoten Boerum. Boerum, een plekje waar 600 mensen wonen, beter bekend als Burum City, the place to be. We willen er deze week een geweldige week van maken met jullie allemaal, maar in het bijzonder met Jim thuis. Wie bent deze week je presentatoren? Aan mijn linkerzijde de altijd charmante en lieftallige Tineke Kuipers. En aan mijn rechterzijde de altijd robuuste bouwvakker Jacco Kingma. en ik ben je presentator en echte boeremer Douwe-Jan Boersma. Wat is nou een echte boeremer, Jacco? Nou Douwe, een echte boeremer is in Groningen een Fries en in Friesland een Groninger. Kortom, qua praat, half stront, half regenwater. Dus, we doen deze week mooi in zijn boerems en een lietsbitje Friesk. Wie komt hier in één keer aan? Corrie. Corrie, wat doe je? Ik kon correct dit alle beeld zien, correct appetit, het stokje brengen. Oké, nou dat stokje is binnen. We kunnen beginnen. Jongens, wat hebben we nog voor Jimmy Petto? Veel spektakel, spanning en natuurlijk emotie. Of niet, Tineke? Ja, zeker. Emotie kennen we zeker hier in Buren. Maar op eerste Peeskerdij is onze moeder volledig afbaand. Onze moeder wie is het dorpsgezicht. 224 jaar oud en in 30 minuten wie hij helemaal vat. Wij gaan een lied maken en dan gaan we nou naar Sjen. Sjoch en Harkje. Stond
Laten we de lied beschouwen als een nieuw begin voor een nieuwe molen. En dan nu gasten aan tafel bij Jacco. Bij mij aan tafel de heer Luursema, directeur van de grondstation van Boerum. En aan mijn rechterhand onze eigen burgemeester Bilker van de gemeente Kalmelaan, CA. Heren, welkom. Meneer Luursema, achter mij een prachtig decor van de grondstation waar u directeur van bent. Dan heb ik even een vraag voor u. Kunt u mij vertellen, of kunt u ons vertellen, waarom is vroeger gekozen voor de locatie Boerum? Voor het rustige plekje Boerum? Jazeker kan ik dat. En allereerst even complimenten voor het schitterende decor. Dat zit er fantastisch op. Het grondstation staat er natuurlijk al in een hele tijd, sinds 1973. En daar is in de tijd voor gekozen, juist vanwege die mooie ruimte die we hier hebben. Ja. En als ik nog eens een keer bezoekers krijg op de locatie, dan hoor ik ook vaak dat mensen zeggen van, ik zou hier wel willen werken, omdat het toch zo schitterend rustig is. Dus dat is de reden geweest. Nou, rustig is zeker, maar welke communicatie gaat er nou via Boerum? Daar ben je wel benieuwd naar. Ja, want Buren mag dan misschien een kleine plaats zijn, maar er gebeuren hele grote dingen hier. En eigenlijk zorgen wij voor communicatie over de hele wereld. Dan moet u denken aan scheepvaart. En voor noodspoed- en veiligheidssignalen is men afhankelijk van de satellietcommunicatie. Maar daarnaast ook zijn wij bijvoorbeeld actief in landen als Libië en Egypte geweest vorig jaar. Als er geen andere vormen van communicatie meer zijn, dan gaat het signaal op satelliet naar buiten. En dan zien we de mensen van de NOS in Libië presenteren via een verbinding die via Buren loopt. Oké, bedankt. Maar die hoge hekken die er om het grondstation heen staan en die 24 uur beveiliging in Boerum, is dat nou wel nodig? Ja, die vraag wordt mij natuurlijk vaker gesteld. En in tegendeel tot wat vaak beweerd wordt dat het zou zijn om de mensen binnen te houden, is het natuurlijk heel anders. Wij zitten met allerlei kritische diensten die mensen gebruiken op het moment dat ze geen enkel andere manier van communicatie voorhanden hebben. Dan moet u zich voorstellen dat u aan boord van een schip zit, in zwaar weer, en u moet een noodsignaal versturen. Daar moeten we toch eigenlijk wel voor zorgen dat de signalen goed overkomen. Dus dat willen we juist een beetje beschermen en zorgen dat er verder niks aan kan gebeuren. Bedankt. Burgemeester, welke rol speelt de burgemeester nou bij het grondstation? Maar als ik het goed heb begrepen, is de burgemeester ook heel inmiddag bij het grondstation geweest. En vast niet met de koffie en de thee daar zo lekker smaakt. Nou, ik kom er geregeld. Het is hier altijd prachtig om te wezen. Maar vooral natuurlijk het satellietstation is voor u als gemeente heel belangrijk. Vanwege de werkgelegenheid. Maar ook vanwege de contacten door de hele wereld, steeds maar. En ja, het is een heel uniek bedrijf. Dus daar maken wij regelmatig contact over haar en mij haar van wat speelt er al hier. Ja. Maar we hebben nog even een vraag. Hoe zal jouw Buren kunnen omschrijven? Daar ben ik ook wel benieuwd naar. Hoe de burgemeester nou over Buren denkt. Eigenzinnig dorp. Een bijzonder dorp met een hele eigen cultuur, een hele eigen bijzonder mooie taal. Ik vind het zo jammer dat ik net Boerems praten kan, maar ik geniet ontzettend dat iedereen tegen mij Boerems praat, dus hou dat vol. Het is gewoon een volstrekt uniek dorp, want ik maak je altijd mee dat mensen willen dan weer, als ze verhuizen binnen, weer altijd waarom naar Buren en Buren die willen net uit Buren. Dus hier is iets heel speciaals en dat vind ik heel uniek. Nou, burgemeester, heel verhaal, maar bedankt. Maar Luursema, je wilde ons nog wat vertellen over de molen in Boerum die afgebrand is. Ik zou zeggen, vertel eens eens. Ja, nou, het was wel een heel bijzonder moment. Ik was zelf op reis in het buitenland toen ik gebeld werd vanaf de 24-uursploeg. Die zeiden van er is iets aan de hand in Burum. De molen die staat in de brand en die is waarschijnlijk niet meer te redden. En eigenlijk typeert dat wel dat iedereen heel erg betrokken daarbij is. Ook bij ons, die bij ons aan het werk is. Zegt van ja, daar moeten we eigenlijk iets voor doen. Dus wij zouden heel graag van deze gelegenheid gebruik willen maken om een donatie te doen voor de herbouw van de molen. Oké. Zal ik de molenaar erin bij halen? Heel graag. Maar de show... Oh, de molenaar komt er al aan. Marco Hiemstra, kun je er even bij komen? Ja, daar wou ik graag namens het bedrijf Immersat een cheque aanbieden voor de herbouw van de molen. Waarbij ik denk dat het een hele goede manier is om dit grote verlies voor het dorp achter je te laten als je kan werken aan de herbouw. Dus wij gaan het graag ondersteunen en hopen dat jullie binnenkort weer een hele mooie molen hebben staan hier. Dus, alstublieft. Dat is geweldig. Dankjewel. Nou, dit ziet er geweldig uit. Marco, heb je er nog wat woorden voor? Nee, hier ben je geen woorden voor. Dit is geweldig. Het is geweldig. Boeren, we vinden het allemaal geweldig. Heren, ik wil je bedanken voor een interessante interview en natuurlijk voor die hele mooie check. Dit was Aan tafel met Jacco. En dan gaan we nu door met een spannende CSI-serie opgenomen in de pastorie in Boerum. Veel kijkplezier. Meneer Diedema. Joh, wat duurde dat lang? Je moet aan de slag. Er is lijk gevonden in de oude pastorie bij jou daar in Buren. Hier in Buren? Dat kan niet.
Dit is zo'n mooi en vredig dorp. Hier gebeurt nooit wat. Dan is dit dus de eerste keer en jij woont dichtbij, dus geen gezeur, maar ga direct naar plaats delict de zaak bekijken. En als er een lijk ligt, doe je niets voordat ik er ben. Oké, ik ga er direct heen. Hier heb ik vroeger nog bijbelles gehad. Maar ja, er woont nu al jaren geen dominee meer. Maar het is tijd dat hij hier weer eens verbouwd wordt. Het ziet er al een aardig stuk beter uit. Ja, er woont nu zo'n aparte kerel. Een zonderling type. Met zo'n artistiek vrouwtje. Laat ik maar eens aanbellen. Een lijk! Een lijk! Rustig mevrouwtje. Waar is het stoffelijk overschot? Eerst zien, dan geloven. Hier binnen. Binnen? Ja. Dus het is echt waar. Ga jij maar even naar de keuken, dan bel ik direct even de regisseur. Wat hebben we hier, Didema? Nou, mevrouw Rozema, we hebben hier inderdaad een lijk. En volgens mij heeft de eigenaar dat gedaan. Dat is zo'n rare westerling. Hoe lang wonen die mensen hier al? Ik denk een jaartje of zo. Kijk nou eens naar dat lijk. Heb je niets geleerd op de politieschool? Dat lijk ligt er minstens 10 jaar. Dan kunnen die mensen dat hier nooit gedaan hebben dus. Zo, Menke wezen, maar die is 12 jaar geleden zomaar vertrokken. Wie is Minke Didema? Nou, dat was nogal een mooie meid hier in het dorp. Zij was de vrouw van de toenmalige havenmeester. En ze had nogal wat bewonderaars hier in het dorp. En er werd gefluisterd dat het niet alleen bij bewonderen is gebleven. Maar ja, zo'n 12 jaar geleden is ze plotseling verdwenen. En iedereen die ging ervan uit dat ze er met een andere vent vandoor is gegaan. Nou, dan denk ik dat we maar eens even met die ex-man van haar moeten gaan praten. Dat lijkt me handig. Ja. Goedemiddag, jongelui. Goedemiddag. Kun jij mij ook vertellen waar het dorpshuis hier in Boerum is? Ja, wie is? Ja? Die kant dus. Oh, hartstikke bedankt hoor. En tot ziens. Goedemiddag jongelui. Hier, jij hier zo op het bankje. Wat mooi, ja. Maar hij hem krijgt ook een oud kerel zien met een groen jas aan. Ja, wees. En weet jij ook waar er heen gaan is? Die kant dus. Die kant uit gaan, dan ga ik gauw achter hem aan, hoor. Dat waren de Boerumer Bastards. En dan kunnen we nou beginnen aan Boerums Got Talent. En met het talent hebben we ook jury nodig. En de jury wil ik aan mij voorstellen. Allereerst Anja Enting, ras-echte Boerumer. En onze trucker en klaverjasser in hart en nieren, Ale Zielstra. Maar is goed genoeg gepraat. Laat ik de deelnemers maar naar voren roepen. Deelnemers, kom maar naar voren. Hey, wie is dit? Wie ben jij? Ik ben Kelsey Winsand. Kelsey en? Keno Winsand. En wat gaan jullie doen? We gaan voor jullie een eigen geschreven rap doen. Dames en heren, geef ze een hard applaus. Kelsey en Wit. Die zijn Keno en Kelsey, wij gaan lekker hard. Het is een ode aan Buren, verdocht het voor niet warm. Yo, moet je nou eens horen. In het hoge noorden, in Buren, bij de oren is ons broertje geboren. Zeven op de hoogte, daar zitten we in een klas. Met vet voor ramen, natuurlijk van glas. Want leren vinden we saai, dan kijken we naar buiten, naar een kraai. In de haven een bommetje is beter dan een sommetje. Ze speelt aan het verbouwd, want hij is veel te oud. Er rent ze in het dorpshuis, hoort een buur hem echt thuis. Thuis. Hij gaat zo diep door het dorp met de bel. En de bellen kan hij best wel snel. Hij zwaait met die bel heen en weer. En roept hij het nieuws nog een keer. Bij de vorm de kerk daar staat een steen dat niks zegt. Vroeger zat er een man op, die was recht en hij sprak recht. En als ik in ons dorp speel, dan kreeg ik honger, ja. Daarin ik naar een huis ga, zo hard als Foekje Dilma. Buren is een dorpje in het noorden van het land. Je kent het dorpje vast, want het staat vaak in de krant.
ze aan het fikken, dat was niet te kicken. We hebben nog de kekke monument vet sterk. Buren is trots op de oren, moet je dat nou horen, horen. Hier zijn Kim en Kelsey, wij gaan lekker hard. Het is een oude buren, verdocht het voor niet waar. Maandag gaan we volleyballen, we gaan de bal ook net te knallen. Dinsdag tibbelen, Germpie, je vingers zagen. Dat maar niet. Woensdagmiddag is de dag, tik weer aan het sporten mag. Donderdag gym met meester Luid, Hij blaast regelmatig op zijn grote fluit. hier zijn Kim en Kelsey, wij gaan lekker hard. Het is een oude buren, verdocht het voor niet waar. Yeah, en vrijdag is de dag, dan is het weekend en ik lach. Dan is het Scooby-Doo, die hebben muziek. Activiteiten zijn uniek. En zaterdag naar het dorpshuis, we eten patat. Alle buren me zitten op een gat. What? En zondag is een fijne dag dat ik de hele prijzen mag. Yeah. Amen, yeah. Onze week was super fijn, dan nog 2 keer op het plein. Hier zijn Ken en Kelsey, wij gaan lekker hard. Het is een Noordenburen, verdocht het voor niet waar. Die waren Ken en Kelsey, we gingen lekker hard. Het was een Noordenburen, verdocht het voor niet waar. Even een applaus. Ja, ongelooflijk. Ik ben benieuwd wat onze jury ervan vindt. Anja. Nou, Douwe-Jan, ik vond het machtig mooi. Je bent echt een podiumwezen. En dat voor miljoenen publiek. Ik vond het schitterend. Dat beloofde wat voor de rest van de week halen. Ja, fantastisch. En dit was een echte vette move, hoor. Wow. Nou mensen, dat was onze jury. Kelsey en Keno, tevreden? Ja, heel erg. Goed. Dan gaan we over naar Jacco. Want ik begreep dat Jacco al in de badkast... Of in de badjast. Jazeker, nou. Ik heb mijn badsmoking al weer aan. Ik kom even bij die. Als er een bijkist Ik komt. was de kop even kwijt. Ik heb even een andere smoking aangetrokken. Maar Douwe, jongen, hebben we buren niet op elkaar gezet vandaag? Nou, dat zou ik niet vertellen dat we buren op elkaar hebben gezet. En als we dat niet gedaan hebben, dan hebben we hier een hartstikke mooie aanzichtkaart. Die gaan die kinderen nou omhoog laten. Dus jongens, ik zou zeggen, aanzichtkaart omhoog. Aanzichtkaart omhoog. Gooi ze maar omhoog, die ballonnen. Laat ze maar los. Geef ze een applaus. Maar dan ga ik nu verder. Maar ik moet als donder zien dat ik bij Renze kom. We hebben ook 21 mei natuurlijk vandaag. Net zoals we elk jaar hebben. Op 1 januari om 12 uur 's middags. Met nieuwjaarsdag. En daarbij hebben we hele mooie muziek. Het Santicoor. Haven en Zicht. Met hele mooie zeemansliederen. Ik zou zeggen, jongens, laat maar even wat horen. Maar wij gaan erin. Renze, hebben we de zin aan? Ja, dan kom ik erom. Dit was Boerum. En woensdag nog veel meer. Jongens, kom maar.